Truvo Digital zal zich voornamelijk in eerste instantie focussen op SEA. Concreet gaan we dus advertentieruimte verkopen op Google. Waarom kiest de klant voor Truvo Digital? Onze beloftes aan de klant zijn 1. Flexibiliteit. Wij maken campagnes op maat van de klant, waarvan de termijn bepaald wordt door de klant zelf en het budget varieerbaar kan zijn van maand tot maand. 2. Service. We hebben campagnemanagers die de hele dag in dienst staan van de klant en in samenspraak met de klant met eenzelfde investering een zo goed mogelijk resultaat zullen behalen. En ten derde, last but not least, kennis. We hebben een prachtig SEM-team aan boord gehaald die met de nodige know-how zo goed mogelijk gaan kunnen beantwoorden aan de behoeften van de klant.